Hallo. Knip, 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 knip. Neemt u Christine Hansel tot uw wettige echtgenote? Wat is er op uw antwoord? Ja. Ja. Leeg. Hé, meer is er niet. De volgende. G. Dat is natuurlijk Gerrit. Een echte, gewone boerenlullennaam. Christientje, die is... Verdomme, die is 2 keer getrouwd. Die is verdomme 2 keer getrouwd. Hé, waarom heb je me dat niet verteld? Waarom heb je me dat verdomme niet verteld? Wat een klerenfilm, zeg. Ik hou niet van dierenfilms en van G. Ik heb genoeg van G. Ik ga nou naar Henk. Hoi, Henkie. Hey, hallo. Ik ben de eerste sprekende goudvis. Hé. Hé. Nog één. Nog een huwelijk. Dat heeft ze me niet verteld. Hé, waarom heb je me dat niet verteld? 3 keer. Waarom heb je me dat niet verteld? Drie keer getrouwd. Wat een troep. Ik zie nog liever porno.